Onlangs heeft Tongeren een intentieverklaring tot samenwerking ondertekend met Maastricht. Maastricht is kandidaat voor culturele hoofdstad van Europa 2018. En omdat Tongeren vlak naast Maastricht ligt en op cultureel vlak ook veel te bieden heeft, lijkt een samenwerking op dat vlak alvast logisch. En deze zaal, deze crypte, doet eigenlijk dienst als ontmoetingszaal, nu als trouwzaal. En vandaar dat we dachten dat voor een huwelijk tussen Tongeren en Maastricht dit wel een aangepaste locatie was. De meest nieuwe kunsttentoonstelling in Tongeren loopt in het Gallo-Romeins Museum. Daar stelt de jonge West-Vlaamse kunstenaar Nick Ervink zijn werk tentoon. Dat is verweven tussen de vaste collectie. Hij wil ons laten zien dat dat heel mooi past bij de archeologie, bij de oude objecten hier in het museum. Het is een tegenstelling met elkaar, oud en nieuw, maar het komt ook heel mooi met elkaar overeen. Wat vinden jullie daarvan? Ja? Wat vinden jullie daar mooi aan? Het lijkt op een mens. Het lijkt op een mens, ja. Met de invasie van 3D computergraphics, tekeningen en sculpturen lijkt Nick Ervink aan te sturen op een confrontatie tussen de Romeinse beschaving en het digitale tijdperk. I see a building and I see possibly an architectural model. I see the helmet of a Roman in it. No, that didn't occur to me. That never occurred to me. Wat het ei wil zeggen, dat weet ik eigenlijk niet. Maar het komt wel overal terug en dat is dan wel eigenlijk fijn om te zien. Daar zit zo heel in elkaar van die puntjes in. Het heeft 2 verschillende kleuren en je moet wel goed nadenken op wat het lijkt. Wat ziet je erin? Niet echt iets. Wat ziet je erin? Niks eigenlijk. Over het algemeen zijn de reacties lauw. Het punt bij hedendaagse kunst is dus dat je daar moeite voor moet doen. Bovendien hoeft hedendaagse kunst ook helemaal niet mooi te zijn. Vind je het mooi? Ja, sommigen spreken mij meer aan dan anderen, maar ja, het mag er wel bij. Ja. Vind je iets mooi? Ja. Voor het Gallo-Romeins Museum heeft Nick Ervink een kunstwerk gemaakt. Het werk draagt de naam Louisado en is geïnspireerd op de Romeinse oppergod Jupiter. Ik zie er wel een wezen in. Of het een god is of een mens, dat weet ik niet. Maar het is een wezen, sowieso. De tentoonstelling van Nick Ervink is nog te bezichtigen tot 6 januari 2013. Ik hou van steden die het oude, het historische, combineren met het hedendaagse. En dat is ook het kenmerk van een moderne, vitale stad.